Intro, het was Vlaams en we weer bij hun stuk, of een entree. Welkom bij een nieuwe vlog, Assen. We zitten hier weer in de frio en het is hier een slachtveld van de skiers. Hè. Man, ik zie hier weer met mijn maat Brent P. En vandaag is een helm wel mee. Er staat al een chat op of zo. Ja, ik weet niet wat dat dient. Ja, van een GoPro aan het zeert. Hopla, het ligt er alweer in zitten. De skiers gaan er voor me vanavond. Ja, de jury, ik zeg, ik ga je een keer aan een Franse vragen voor een TikTok te maken. Ik ging weer West-Vlaams leren. Ja, ik zei, tu veux de TikTok, movie. Ze verstond er een bol van, ze wilde ook niet meedoen. Ze wilde wel een Snapchat hebben. Ik zei, no. Ze hadden pas nodig, hè. Ja, zei, hey, non de Q. Ik versta daar ook niet van, hè. Ah, ja, ze wilden ze niet meedoen, hè. Ik zei, you know, West-Vlaams. Ze kennen zelfs geen West-Vlaams. Wat zie je daarmee, zeg? Ja, je kunt wel pijn, nee. Het was hier op de lappen. Ja. Ja, Hassen, maar hier heb ik een seks snowboard, nee. Ik ga hier even bussen, toen over die bultje, toen nog bussen en toen heb ik een boxen of zo. Hopla. Oh, ik ga met een buff aan doen, dat kan ik ook. En corona. Ja. Wat? We zijn doodfit. Oh, moment overleefd. Dat is nog niet echt dat, hè. Pijs nog dat ging kunnen. Veel te moeilijk voor ik. Ga je nog een keer de kleine ding proberen, hè. En mijn maat gaat dat filmen en ik ga je zeggen wat ik ga doen, hè. Dus ik ga erop, hè, recht in deuren. En toen spring een halve draai achteruit. En in de snowboardhal is dat een 50-50 naar een backside 180. Hupla, kijk. En hupla, dat was ook weer een effect, nee? Maar dan je verder de lift. Man. Kijk, het gaan zeker niet met z'n, hè? Zijn jullie de lucht doorgedaan? Ja, nog een chance. Verleden week zat ik met hun in de pet donken. Weet je het nog? Man. Ja, het zal even max zijn van de rest van de dag hier. Ik ga daar in een blok als we zetten, en ik ga er een keer in springen. Het was nog ver met mislukt, maar we gaan nog een beetje oefenen, hè. Hupla. Mijn maat Brent gaat die blok hier ook een keer proberen. We gaan er gaan zien hoe dat echt moet. Hey, Brentje! Pijn dat Brent verder zijn nek gebroken heeft. Man, we doen er hier niet anders dan volgen vandaag. We kennen dat hier. We doen er gewoon niet anders dan volgen en doen. Kijk, Brent dan er ook alweer aan die liften te spartelen. Het is hier echt niet meer te doen, je gasten. Man, we zitten naar Rusland. Jongens, sta dat uit niet meer, hè. Volgen. We zitten er hier nu in de baren. Moet ik een zeggen? Dat is de coin. Dat is de koeien. Het is een kluitje, gasten. We zijn van de piste geweest. Trokkel het niet. Het enige dat met deden was robbeling maken. En ja, we waren kotsbeu. Misschien dat we als twee weer een keer nee, we pezen ervan. Ja, maar ja, we nog een proberen zeker. Voilà, we kunnen nog een keer eens de net breken. Nee, mensen, je kan niet weten hoe hard dat we dus geamuseerd zijn. We hebben misschien wel veel gerobbeld en gedaan. Maar in elk geval, we hebben eigenlijk gewoon een beetje dom gedaan en we zijn dus kapot geamuseerd. Natuurlijk, ik wil echt een TikTok maken met een twin die heel West-Vlaams kan. Dat ik onder West-Vlaams leren. Van eens keer dat er aan twee personen gevraagd, ze verstaan ze er niet, ik versta er niet. Hij zei, ze hebben ja, het is niet, ga ik hier heel voor te snowboarden. Ja, alleen dat is heel werk. Ik versta ik kan er niet, ze verstaan mij niet. Ze kennen zelfs TikTok niet. Ik zei, dat kan je niet zien, ze zijn met mijn voeten aan het rammelen. Nee. Ik zei, hallo, au revoir, tot de nächste keer. En nu ga ik hier nog een toertje spelen. Ik heb de legendarische PlayStation 2 gasten. Weet je nu hoe dat werkt, gasten? Hier zeg ik, kijk. Heb knopje duwen. En hopla. Automatiek, heel moeilijk. En wat doen we toen? Het knopje, hupla, hij slekt hem in, hè. Hier zijn, met de Skoda gaan we een keer hier zijn. Accept car met Tony Gardemeister, hupla. Klik. Ja, en ondertussen ze kijken gewoon in met mijn auto dat spel gaan ontploffen, want dat doet nog niet, hè. Ik heb hier al een paar keer gespeeld. Nog herhoek gekomen, geen ontploffingsgevaar heb gekomen. Niks met alle, dus het is in orde. He. Dat spel werkt gewoon dat ze moeten. Race. Wat follow mee van het lawaai met een chance. Hopla, hola, het is het. Hola. Hopla, het is tussen de boom te doen vandaag. Hopla, maar je kan er een kaart in neerzetten. Ik voel het al aan. Kijk. Waar zit je een handvinger hier weer? Ah, hier. Hopla, we zitten nu weg. Hè.
met de Skoda Fabia. Hopla, en in bak zit er hier te trillen in mijn hand. Hier zit. Naar rechts, hopla. Ik heb zo wel een probleem mee. Het verschil tussen links en rechts ken ik eigenlijk niet zo heel goed. En ik heb zo ooit een keer met de maat hun patat tegen elkaar gereden en zei zeer naar links. En draaide ik eigenlijk hun naar rechts. Oh la patat, dat was tegen de staat. Dus hem draaide naar links en ik naar rechts. En ja, we reden er tegen elkaar heen, we gaan dat wist kaperen. Hopla, weer tegen de staat. Man, dat is weer een vet. Maar we gaan het toer nog een keer overdoen met de Subaru, dat zal toch veel beter zijn. Als Subaru is tenslotte nog het beste merk dat er bestaat. Hopla, nog een stal ondersteboven. Oh, dat is erin. Ja, rond. We maken dat toen een donut van hé. En dan heb je aan tegen boom. Man, het is weer boomcap hé. Hopla. Beetje de draaisnien hé. Dat is recht een deur, gasten. Hopla. Voor de zetten. Oh, en hardspellen naar rechts. Ik zou ook weer heen van. Are you okay? Yes, dat weer, hè. Hopla. Wel hallo. Maar vent, ik zou benauwd zijn, moest ik dan even zetten, hè, vent. Van links naar rechts tegen de kar. Hup, en hardspellen naar rechts. Oh, het zal naar links en ziet. Het verschil tussen links en rechts, hè. Man. Hup, nou Frank, amai, het is hier een stad te doen, zo hè. Een stad van Frankrijk is dat hier. Mag je toen nog oude Eiffeltoren zien, zeg? Ja, kijk, zet er wel echt de eerste kapetje. Hupla. Hupla, oh, de hand Frank weer. Maar vent, dat is hier echt. Ze moeten juist de heen en zo, met spugen, zullen. Man. Hup. Oh, dat was gewoon eens hè. Juist er niet uit. Oh, hopla. Hopla van de banen. Oh, draai rep. Maar hier kon ik remmen. Oh, ja, dat is een man. Damage de gearbox. Jongens, we moeten alleen maken in het van zien. Dat wil zeggen dat de vitessebak kapot is. Oh, niet kapot, maar dat er staande vitessebak is, ja. Hopla. Hopla. Ola. Maar kreeg je er een keer hoest en vanillemelk. Komt dat tegen zijn. Kom man, krijg hoest en vanillemelk aan hier keer. Hier weer met de pille vanillemelk. Zij zijn al overvoed, want ik heb er wel zo een slok gedronken als en dan een rood en dust. Ja, je kent het wel hè. Kan je nu doen, kan je hier eerst aan de kant zetten en zeggen, hopla, padvat. Televisie doet het. PlayStation doet het. Ik trek toch los aan die prijs uit, want ja, weet maar nooit dat ze een spel ontploft. Hier ze, hopla, snok. Hopla, de prijzen doet het. En nu, over naar de moderne bazaar hè. Maar hier kan je installeren ja, gasten. En dat spel marcheert gewoon niet. Met een PlayStation 2 kwam ik dat allemaal niet in. Moet ik in die bakleider nu heus aan te flatteren, hè? Allee, wat voor manieren zijn dat nu weer? PlayStation 4, dit, moet heel goed kijken. Ik heb dat spel met route gekregen. Het is al een einde geleden dat ik dat spel in route gestoten heb. Weet je wat er gaat gebeuren? Je gaat nu nog een keer 3 uur moeten updaten. Let Olsan. Het is Olsan het worden met dat spel. Als je mee spelen, update al hier, update al daar, dat spel moet updaten. Mannekes. En eigenlijk kijk ik hier ook nog zo'n steur, een race-steur. Ah, hier, hopla. Maar jong, druk op de controller, zegt hij, maar de controller is kapot, hè. Dus wat ik wilde zeggen, ik heb ook nog zo'n steur en zo'n pedaal, hè. Voor huis heen heb je een spelgereed doen. Als je dat wilt, wil ik daar anders ook nog een keer mee spelen, hè, want eigenlijk kan ik dat totaal niet. Krijg ik toen van links naar rechts tegen van alles en nog wat. Ja, ik weet dus echt niet wat dat hier is met dat spel. Kijk, dat brandt hier nu heel en dat hadden zo aan en uit. Aan en weer uit. Dat is hier wat heel raar, hè. Zo die bak plaatsen misschien, ik weet het niet. Ik ga dat hier een keer eventjes laten aan een kabel hangen. Ah ja, en kijk wat dat doet. En anders ja, het zal voor het containerpark zijn in de PlayStation 4, ja. Maar ik gewoon niet met een spel die met marcheert dadelijk. Allee. Of een keer een bad steken voor een keer uit te wassen. Dat spel marcheert nu nog zo niet. Dus ik heb een keer opgezocht op het internet.
PlayStation 4 bakje wel met verbinden met PlayStation. Welk zijn ze als uitleggen, je moet de prijs uitrekenen en blijkbaar net de L2-toets de resetknop induwen. Ik ga dat hier nu keer arrangeren. Nee, je gaat in een televisie hier nog ontploffen. Kijk, in een PlayStation brandt die rol met een rode lampje. En met een televisie zegt, geen verbinding. Dat is hier eigenlijk niet te schatten. Man, hier zijn. Hup. De prijzen eruit. Snok. Zo'n lampje zal wel dood in zijn. En de prijzen er ook weer in, gasten. Ja, man de Jari. Ik heb dat ook al gezien. Hier zijn, hopla. De prijzen er weer in. Ik heb dat ook al gezien in de resetknop dat ze zeggen. Dat is eigenlijk weer geen knop. Dat is het wat je moet gaan met zijn nolde. Ik ga kijken dat ik erin kan met een tandenstoker. Ja, gasten. Ik heb hier met een tandenstoker. Daar ik er in PlayStation 4 hier in dat bakje gestekt. Of 6 keer. En kijk, ik heb nu geduwd. Het lampje is nu blauw. Mijn spelman daar zei... Tuut. En ja, met een televisie is aan ons dan geen signaal. 4 kilometer, 2 kilometer... Oh, hier, dat is het eerste kapeetje. Ik herinner me dat nog. Een kort kapeetje. Ik ga het even voorlezen, nee. Itiri Arena. Met een Toyota, ja, het zal gaan zijn. Geen Toyota, geen Ford, de Mini. Ik ga me herinneren. Hier met de Ford Fiesta. Met de Ford Fiesta. Voilà, zoals een pijsleider moet zien, ik confirm. Mag ervoor, ga ze even. Ik heb lang geleden dat ik dat speelde. En go. Hopla. Hopla, het gaat over eerst keer goed. Oh, ik ben eerst keer gewoon jumpen. Dat is toch heel een andere kwaliteit eigenlijk. Hopla. Pas op, de kwaliteit van een PlayStation 2 voor die jaren is eigenlijk niet slecht. He. Ja, van eens dat kan niet boksen tegen dat. He. Hopla. Oh. Een foutje van de firma. Ja, ik weet wel dat ik in de commentaar ga krijgen dat kan net pakken via je scherm zelf. Maar zeg, kan ik er nog niet van hoe dat moet doen. Dat is hier ook met mijn telefoon te doen, zullen. Hup, met een aanstreng. Oh, maar lagen er ver weer twee. Ja, het is hier van dat is het. Hupla, penalty. 9 seconden, nog een keer. Hey, oh. Een moment toch. We vliegen er hier nog heel snel uit. Oei, er klopt hier wel wat in die gasten. Hoe kan dat hier nu? De bazaar was kapot. Het zit al een fout in. Hoe noemen ze dat toen in de moderne taal? Een bug. Ah, Pezak, er was het. Het is nog een tour. Man, we gaan hier blunders zelf, hé. Minne mens toch. Ja, maar hier kan een lap hebben hier. Nee, heb vullen minuten. Ja, we kunnen het toertje nu ontbroken. Hupla. Nu houden we ervoor, hè. Maar van dat kreeg ik geen instructies niet meer. We spelen op vast, ik kijk daar van boven. Blijft hij zeggen dat we aan de finish zitten, zo gezegd. Er zit een serieuze fout in het spel. Oei, en dat was een foto van ik. Hup. Hupla. Een handvring heb. Dat is wel nog moeilijk met dat je nou zo'n ding krijgt, je weet niet naar wat je allemaal gaat moeten. Zoals je dan het parcoursje een beetje kennen hier. Hupla. Ja, we zijn er, hupla. Kijk, hier nog een andere rally gevonden, de rally van Catalonië. En de KP Barcelona. Maar ik weet dat ik dat nog weten, dat is een heel kort KP'tje, also echt van links naar rechts, een heel tof ding. Maar dat hier een keer in zijn. En dat me niet vergissen, kun je hier ook rijden met de bonuscars. En ziet het zit er een Porsche in. Een Porsche met Romain Dumas. Ja, amai. Romain Dumas. Wel hallo, je vindt. Hupla. 1-0. Oh, en mijn kaart nog duren, ik weet niet wat. Ola. Moeilijk wel zo. Minne mens. Driftje eigenlijk, dat ze zeggen. Amai. En er staan meer deur te skarten dan wat anders. Boah, tegen muur. Dat is een minder nou. Zoals mij nog niet weg is. Kom, mooi jong. Nog een keer, hè.
Hier zit een grotere punt. Hier, met een handvinger weer. Maar vind toch een deurskart dat dat spel doet. Je is een hand mee te bezeilen. Min mens. Kun je dat verder niet meer zien, dan staan meer deur te skarten dan wat anders. Hier zei Sébastien Auger. Kijk hoe dat al voor springt in dat spel. Maat, hopla. Vulle neuten. En met dus mijn Porsche stond niet nog te skarten, nee. Maar vind het is toch heel wat anders, hè. Het zit toch meer fun dan met die Porsche, hè. Oei, maar we hier ook tegen dezelfde muur met die Porsche. Maar heel scheef, dus moeten we een beetje nippelen. En hier is straks weer een haarspellen en toen dan weer een donut, hè. Donut, maar je zegt net zo raar, hè. Hopla. We zijn er ver weg. Recht deuren, vullen hallo. Hup, naar rechts. Chicane right en finish. Hupla, van het lijst door de finish gasten. Komt dat die? Hier weer de telefoon weer passen. We zijn er, ze. Het is gelukt. Met Sébastien, hopla, ik heb zelfs het eerste tijd erin. Kijk, ze, in je geloof kan ik het doen. Dat is het. Dat roeien hier van boven, dat ben ik. Voilà, ze. Dat was mijn vlog voor vandaag. Steve, bedankt voor het kijken. Tot de laatste keer. We zullen naar onze rekunsten nog een beetje verbeteren. He. Ja, dat kan toch niet zijn dat we hele dagen tegen de kar moeten rijden. Man. Kijk, als ik nog een keer een leuk avontuurtje aan doen, dan ga ik dat zeker weer filmen voor de vlog. Ik ga nog een keer van alles en al willen filmen. Ik ga proberen voor meer vlogs aan elkaar te flassen. Want ik amuseer me er echt wel mee. En allemaal speciaal voor iedereen gasten. Blijf me volgen op de Chak. Ondertussen heb ik dat 15.000 volgers. Steve, bedankt daarvoor allemaal. Echt de waarheid, kijk. En ja, blijf me ook maar volgen op de Instagram. En hier, hoe noem je dat? Subscriben en scorewoord. Blijf me allemaal abonneren op de YouTube. Allee, tot de laatste keer gasten.